Like de video sneller dan dat ik de deur open. Spelen wij als Oranje en moeten wij een deur kiezen? We hebben deur 1, 2 en 3 en ik ga voor deur 2. Is dat slim? Is dat goed? Is dat... Dat is niet goed en slim. Oké, geen enkel probleem. Dan gaan we voor deur... Weet je, laten we voor nummer 1 gaan. Ik wou zeggen nummer 3, maar nummer 3 vertrouw ik niet. We gaan voor deur nummer 1. Wacht even, maar dan wil ik eigenlijk wel weten wat er achter deur nummer 3 zit. Oh nee. Ben je serieus? Deur nummer 1 is de juiste keuze. En ik heb deze game al een keer eerder gespeeld, maar toen speelde ik als mezelf. En ik wil natuurlijk weten hoe Oranje zichzelf hier verder helpt. Ik bedoel, het is een creepypasta. Je zou zeggen dat creepypasta's aardig zijn tegen elkaar. We hebben gemerkt dat dat niet zo is. Oké, we hebben deur 1, 2 en 3. Laten we weer bij 1 beginnen. Net was dat de juiste keuze, toch? Ben je serieus? No way, we hebben het gewoon gekozen. Oh, snap. Nee! Ugh. Ik denk dat we dus nu hebben geleerd dat ook al gebeurt er niet direct wat als je de deur opent, je moet op een soort van rode knop staan en dan blijkt het of het de juiste keuze was. 3, 2, 1. Het was de juiste keuze. Ben ik de enige die nu wel super benieuwd is wat er achter de tweede deur zou hebben gezeten? Of de derde? Hebben we nou net de tweede of de derde geopend? Ik weet het niet eens. Ik word vergeetachtig als ik in mijn broek plas. Ik vind wel dat Oranje het redelijk doet. Hij is gewend om altijd te slapen of te eten, dus dit is goed. Weet je, deze keer beginnen we bij 3. Ben je echt serieus? Was dat goed? Wacht, wat zit er dan achter 2? Nu ben ik wel echt benieuwd. Wacht even. Oké. Dat was een enge Roblox-speler. Dus in dit geval waren er 2 deuren goed. Wacht, wat? Alleen deur nummer 3 is goed. Dat is wat we hebben geleerd. Laten we verder gaan. We moeten hier heel goed oppassen voor de soort van bommetjes, denk ik. Oh man, dit is een gevangenis. Hoe gaan we onszelf hier nou weer redden? Oké, kunnen we elke deur hier openen? Nee, toch? Oh, we kunnen elke deur openen. Oké, misschien hebben we gelijk de juiste keuze gemaakt. Kan dat zo zijn? Oh nee, het is een Karen. Oh nee, een Karen is zeg maar iemand die zeurt. Veel zeurt. Weet je, misschien had ik gewoon slim moeten zijn. Meestal is het echt een random kamer die je in moet gaan. Dus niet de eerste, niet de laatste. Maar nu hebben we gewoon voor de derde gekozen. Dus dat is goed, denk ik. Oh, laat maar, ik neem mijn woorden terug. Misschien moet ik gewoon minder logisch denken. En moet ik gewoon voor degene gaan die gelijk voor me staat. Sterker nog, dat is ook de enige waar een schep in de cel staat. Dus misschien is dat wel goed. Wacht even. Nee, wie ben jij? Oh, wat was dat nou weer? Oké, dus we kunnen ervan uitgaan dat heel de onderste verdieping een no-go is. Hebben we nou net de tweede van deze verdieping gekozen of de eerste? Ik twijfel, dus ik ga voor de laatste. En ik weet eigenlijk zeker dat dat de juiste is. Weet je, soms voel je gewoon dat het goed zit. Oké, ik heb het verkeerd gevoeld. Het is ook zo erg dat we links midden in beeld precies zien staan hoe vaak ik al ben ingemaakt. Nee, volgens mij heb ik de eerste nog niet geprobeerd. Maar het kan zijn van wel. We komen er vast wel achter. Dat was Karen. Dus je gaat me serieus vertellen dat we de laatste deur die we kiezen, dat dat de juiste is. Oh, dat is zo pijnlijk. Hè? Dit is niet de juiste. Je gaat me niet vertellen dat dit de juiste... Het was de juiste. Oh man, gaat dit weg? Oh, waarom is deze obby aan alle kanten gewoon stressvol? Het is niet alsof er een gedeelte is waarvan je blij wordt. Oh nee toch, dit zijn zoveel deuren. Oké, weet je, zullen we gewoon super random gaan voor deze? Ik ga het gewoon proberen. Oh, wacht even, dat is een mystery deur. Dat kan goed zijn. Nee, ik wil weg. Ik weet niet wat het is, maar het ziet eruit als wiskunde en dat wil ik niet. Oké, misschien is het deze wel. Oh, nice. Oh man, dit ziet er niet goed uit. Oké, we moeten over deze enge draaiende ringen springen. En dan komen we uit bij een soort van megabaldi. Oh, snel. Oké, nice. En dan... Oh, doet! En Piggy! Nee, snel! Oeh, dat ging echt maar net goed. Oké, we zijn in het huis van Piggy. En we hebben een sleutel nodig, denk ik, voor het laatste slot. Oké, is dit de juiste keuze? Dat is een kluis. Oh, man. Piggy zat in de kluis. Oké, geen probleem. Dan gaan we gewoon voor de eerste deur die we zien. Misschien is dat wel de juiste... Wat gebeurt hier? Dat is The Rock. En hij komt achter ons aan en hij wil ons een knuffel geven die net iets te hard is. Oké, geen enkel probleem. Eigenlijk is het wel een probleem. We zijn het afgegaan, maar dan gaan we voor de tweede. Dat is de sleutel. We hebben de sleutel. Let's go! Maar nu wil ik eigenlijk wel weten, of was er geen andere deur meer? Oh nee, we hebben alle deuren gehad. Oké, in dat geval kunnen we deze hier openen. Kom op nou. Gaan we er doorheen. Wat zit erachter? Oh man. Dit is echt zo'n obby waarvan je iedere keer denkt als je een deur opent, dit is de laatste. Nee, dat is het niet. Oh, het blijft maar doorgaan. Oké, we lopen hier overheen. Het ziet eruit als lava soort van. Is het niet? Oh, wat moeten we kiezen? Ik ga gewoon voor de middelste. Dat is denk ik goed. Hallo? Is daar... Oh man, wie is dat? Nee. Ah, jij bent ook Oranje. We moeten aardig tegen elkaar zijn en samen sinaasappelsap maken. Oh man, dat is creepy. Maar dat was wel juist. Laat in de comments weten. 1, 2 of 3. Als jij nu 3 deuren voor je had staan, welke zou je kiezen? Oké, we hebben hier 3 liften. Ik ga gewoon weer voor de middelste. Dat is een klein beetje mijn tactiek. Gewoon naar voren lopen. Oké, de liftdeur gaat dicht. Wij gaan naar beneden. Oh nee, toch. Of nou, tenminste. Dat was Baldi. Niet stoppen.
Nice. En daar hebben we Slender. Niet stoppenlift. Niet. Oké, okay, nice. We gaan nog steeds door. Niet stoppenlift. Oké, okay, nice. We gaan nog steeds door. Lift. Niet stoppen. Nee, nee. Oh, oh man. Ik dacht serieus dat het goed ging zitten. Zullen we de derde proberen? Ja, laten we de derde doen. Daar heb ik een goed gevoel bij. Maar toch gaan we ervoor. Oké, okay, Piggy, die doet ons niks. Volgens mij zijn alle drie de liften gewoon niet goed. En wil dit spel ons gewoon in de maling nemen. Oh nee, deze die stopt bij Pennywise. Maar dat betekent dat dus de eerste lift goed is, toch? Want de tweede en derde waren dat niet. Oké, okay, als deze lift ook niet goed is, spelen we dus letterlijk een spel zonder een goed einde. Wat ook wel eens mag. Het leven is geen sprookje. Oké, okay, we hebben hier Baldi. Daar stoppen we niet. We hebben hier Piggy. Daar stoppen we niet. Nou, als het goed is, stoppen we dan bij Slender als dit de foute deur was. Nee. Pennywise, daar gaan we sowieso niet stoppen. En dan hebben we als laatste Cyronet en daar stoppen we denk ik ook niet, of wel? Nee. Maar waar gaan we dan heen? Oh, niet Karen. Oh, ook niet. Nice. Nee, nee. Ook niet? Oké, okay, wacht even. Ik begin vertrouwen te hebben in dit spel. No way. Oké, okay, luister. Volgens mij gaan we het nu serieus halen. Ik wil het niet te hard zeggen, dus volgens mij gaan we het nu serieus halen. Oké, okay, we gaan hier doorheen. Heel voorzichtig. Oh man. Dat zijn de drie grootste deuren ever. Oké, okay, we gaan nog steeds door met onze tactiek. En dat is de middelste kiezen. Oh, we moeten door een gat springen. Ik vertrouw het niet. Wat zit daar beneden, spel? Wees nou eerlijk tegen mij. Oh. Oh, wacht. Volgens mij is dit goed, of niet? Is dit goed? Oh. Het is goed. En nu hebben we hier een hoop schatkist. Oké, laten we eerst de eerste openen. Dat is een mini granny met... Oh nee, dat is eng. Dat is eng. De tweede, kan ik die nu openen? Nee, want ik ben ingemaakt. Oké, de tweede. Wat zit daarin? Kom op nou. Dat is... Oh nee, toch. Kunnen we de derde doen? Oh nee, laat maar. We worden ingemaakt. Oké, de derde. Geen probleem. Is dat goed? Ja, de sleutel. Ik wil zo graag weten wat er in de vierde zat. Nee, dat gaan we niet testen. We willen gewoon verder spelen. Oké, de deur gaat open. Dit is een langere obby dan ik had gedacht. Ik dacht, we openen een paar deuren en we zijn klaar. Oh nee! Oranje kan niet tegen vuur. Heel voorzichtig. En we made it. En ook hier kunnen we weer drie deuren kiezen. Ga ik nog steeds door met mijn tactiek? Ja, weet je, ik ga het gewoon doen. Ik heb het met mezelf afgesproken. We gaan elke keer voor de middelste. Dat is een burger. Oh, wat? Dat was nog juist ook. En we zitten nu in een soort van bikinibroek. Is SpongeBob hier ergens? Ik weet het niet, maar vreemd genoeg wil ik gaan voor de derde deur. Ik heb er een goed gevoel bij. Oh man, ik hoop dat mijn goede gevoel juist was. Een rode knop. We gaan erop staan. Oh, het was goed. Was het goed? Nee! Oh nee, SpongeBob! Alsjeblieft, ik hou van je! Nee! Misschien moeten we voor de eerste kiezen. De tweede. De eerste. Ik ga voor de eerste. Weet je, de tweede is iets wat ik de hele tijd kies. Nu wil ik gewoon eens een keer een andere tactiek aannemen. Oké, dus nu gaat deze deur open. En als we op de groene knop staan, komen we erachter of het goed is. Het was goed. Oké, oeh, dit is creepy. Dit zijn letterlijk drie losse deuren. En er lijkt niks achter te zitten. Maar ik denk wel dat dat het geval gaat zijn. Oké, we kiezen de middelste. Oh, dat is Freddy of niet soms. Oh nee, Freddy, luister. Ik hou van je pizza. Ik hou van Freddy. Five Nights at Freddy's. Freddy. Ik weet niet wat ik zeg. Dit was gewoon een beetje bang. Weet je wat? We gaan voor de derde. Ik denk niet dat de eerste goed is, want het was het net al. Dus meestal is dat dan een herhaling. No way. Maar nu wil ik eigenlijk wel weten wat er bij de eerste was. Nee, maakt niet uit. We hebben gewonnen. Is dat Jenna? Dat is Jenna. Die heeft hier waarschijnlijk zichzelf gewoon doorheen gehackt. Abonneer voor meer en adios.